Merci. Wat ik zeg. Bon. Bon. Morgen samen. Hoi.
Hoppa. Wie laat dat is, hoppa. Ze hebben immer zo gezegd, maar ze werd lang duren. Ja, moet ook, hè. Moet het er vast liggen voor later, hè. Oh ja, vind ik wel. Allee. Morgen samen. Ja, maar hier niks. Hier niks. Heb je nog in? Gekozen voor de regionale krant. Limburg had gekozen voor de regionale krant. Welke krant dat is. Dus dan moeten ze daar ook, wat is hier, dan moeten ze dus in Limburg ook in Amsterdam nog kiezen. Of in Frankrijk, op het station moet ik ze dan ook kennen. Natuurlijk, als ze investeren op lagenkantgebied, dan ligt ze natuurlijk een stukje vuur, hoe ze niet meer te kijken, maar ik nog altijd dat het ook nooit is. Want dan liggen er nog 100 tot ook neer. Maar ja, de Vijf cola en 2 plaatsen van die wat moet ik zeggen? Toch? Met de ja, wat boek gaat ze wat vinden? Maar maken best wel. Het is een actiegelaat. Mooi met je stond. Nou, met z'n vrouwen zijn die. Cola, tot 5 cola, ja. Die lekker bedankt, ik ben blij. Dat is net zo erg. Oh nee, dan. Die hebben we nog. Bedankt voor de bloemen. Ik heb ze nog helemaal niet zo. Ja. Sorry, ik ben niet daar. Ik zou, want ik moet op een moment op de ruzie zijn, want dat is een
En dit is meer dan. Kijk, zo, het is een stripje wat ik heb aan. Ja, en de deuren hier gelaten. Dat is gevaarlijk. Door nog maar een beetje kindje. Is dat een stripje? Ja, ja dat kun je net zo je nou doet. Een beetje, niet dat zo. Gaan zo iemand de liefde vreten. Maar je gaat toch niet hebben dit. Ja, je bent net zo net voor de liefde. Een stuk licht. Nee, Hij is wel licht van de hand daarna. Sneek? Sneek, hè? en dan ben je gelaten op het vuur. Ja, Hij is wel direct Kom. vele voor, of moet dat, hè? Bij Josje. Vele voor moet dat. Maar kijk langs nu. Ja, hoe is die weg? Dat blijft. Hoe is die weg? Ja. Dat kan wel maken, hè? Daar heb ik die over de post nog 3 keer tegengekomen op de markt. Maar die kuut, dat doet je normaal een beetje. Ja, dat is vol. Dat is er al vol. Ja. En dat is zo. Dat is toch de naam. Die vul hier in. En door paard staat er weer. Niet los voor. Ja, ik gewoon zo. Wist het dat je een vinger Ja, zit er een stripje op. zo. Ja, we kennen toch net eens aan de strip gezien. Dat was samen tegen. Worden dat een pietje, ja. Had je genomen. We maken zaken, zijn we niet. Ja, ja. 78. Degene die niet fantaseert, daar hebben we een goede zaak. Goed, hè? Ja, Baan toch. Zit toch met Weet een je, dat warm is een zeer. lekkere borrel zat. Ach, toen, waarom nog, ja. Kindje, heb hem dan. Ik denk dat ik maar aan de dier Ik kom. denk toch weer zo aan het bericht. Ja. Kind, Dat is nu nog binnen. waar, wie weet. 10. Twintig, 24. Ik ben gewoon. Dit is nog net zo. We gaan worden achter die. Nee, maar geen laag. Dat heb ik toch nog niet. Jan zit er wacht op. En dan kan ik beven. Alles hier en daar. Tegen en op het chassis en langs de deur laten halen. Met drukleensfiguur. Jo, of er zijn met fiets, maar aan mij dat is leuk.
Hier ben ik. Riders on the storm. Riders on the storm. This house we're born. Into this world we're thrown. Like a dog without a bone and packed we're out alone. Riders on the storm. There's a killer on the road. His brain is squirming like a toad. Take a long holiday. Let your children play. Kaart afkomstig van Maria Groes van Sittard. En dan zullen we terug doen en de plaat aanvragen voor Ja, nog klein op.
den bin ich was schon mehr können. Du dürfen gesehen, ist du dort die Gas, weil das wird sich nachher. Aus der Geist drüber gemacht, ja? Gut so. Das ist Versuch ist fertig, wa? So einfach ist das, Jung. Ja. Bescherming niet waard? Radio Nieuwsdienst verzorgd door het ANP. De 2 slachtoffers van de schietpartij van afgelopen nacht op de Wallen in Amsterdam zijn een 32-jarige man uit Joegoslavië en een Italiaan van 24. De politie heeft dit bekendgemaakt. De dader is te voet gevlucht en heeft zijn wapen waarschijnlijk in een gracht gegooid. Volgens de politie doen getuigenverklaringen vermoeden dat een ruzie om een vrouw aanleiding was tot de schietpartij. In Bogor, in Indonesië, is de vredesconferentie over Cambodja afgesloten. In een gezamenlijke verklaring zeggen de deelnemers aan het overleg dat een internationale organisatie toezicht zal gaan houden op de terugtrekking van de Vietnamese militairen uit Cambodja. Verder is afgesproken dat de Rode Khmer geen kans mag krijgen om opnieuw de macht in het land te grijpen. In de tweede helft van de jaren 70 voerde de Rode Khmer een schrikbewind in Cambodja. De deelnemers van de conferentie in Bogor zullen een werkgroep instellen die in december dit jaar uitgewerkte voorstellen voor een vredesregeling zal doen. Bij het overleg waren de regeringen van Vietnam en Cambodja vertegenwoordigd, de coalitie van guerrilla-bewegingen en een aantal andere landen in Zuidoost-Azië. Een chemische fabriek bij de Italiaanse stad Savona aan de golf van Genua moet op last van de regering in Rome tijdelijk dicht, omdat er zwaveldioxide is ontsnapt. De fabriek maakt deel uit van de concern Montedison van een andere fabriek en was daarom permanent is gesloten na een explosie 11 dagen geleden. De vestiging van Montedison bij Savona gaat van de En meneer, komt zo naar Gullebal van. Ik hoop je vertellen, leed ze koos, terug naar Gullebal. Ja. Waarschuwing de scheepvaart, Vlissingen, Van Holland en Muiden en Texel. Einde van het ANP-bericht. Welkom bij het tweede gaan we nu voor zo'n Black Terry, de Serio en Stop Cell. Maar eerst... Klar, hast du mich drauf? Hast du mich drauf? Ich kann dir durchholen. Dag meneer. Ik zit aan het opnemen. Ja. Oh, dat is ook wel leuk. Oh. Wil er mij ook in het filmen, maar hier staan aan de wensen. Zijn we geknoet met verschummeld? Dat moet nog weten. Ja? Ieder avond een reuze. Zijn daar toe geweest? Rode Schimmel. Oh ja? Hallo. 24 september. Oh, is dat leuk? Oh, goed zo. Ik ga er een deur binnen hoor. Wat wie? Ik ga er boodschappen door jullie bij. Nee, ga er weg. Ja, dan ja, dan moet je ook een beetje doen. Hè, wacht ik je even. Goed. En dan...
Het gaat geen film erop. We hebben nog wel 8 kies. Allons, maar gewoon door.
goed, dat niet van. Ja. Nou, wij dachten, wie zijn die dames op die foto's en wat is hun verhaal? Daar heb ik een buisje van gemaakt, hebben ze gevonden. We hebben weer een zeer opmerkelijke buitenlandse reclamespot die we laten zien. En ook een gesprek, we zijn er heel trots op, met een Nederlandse televisieregisseur die inmiddels wereldberoemd is geworden, die in het buitenland veel gevraagd is. Bijvoorbeeld, hij doet veel popconcerten, zoals die van Lionel Richie en van Madonna heeft hij ook geregisseerd. Dan ook nog op verzoek van Madonna zelf, moet je nagaan. Hij is bijna nooit meer in Nederland, zul je inmiddels begrijpen na dit verhaal, maar nu wel even en wij praten met hem. Ja. Krijgen we ook een vaste werk te zien? Ja, een klein stukje. Oh, hartstikke leuk. Oké. En dan wil ik nog een oproep doen. Wij zoeken mensen die slachtoffer zijn geweest ooit van een geweld, misdrijf of van een verkeersdelict. En die dan na een rechtszaak door de rechter smartengeld toegewezen hebben gekregen. Maar die dat geld uiteindelijk nooit gezien hebben. Om wat voor reden dan ook. Misschien omdat iemand het uitkering betreft die niet kan uitbetalen. Of iemand die het toch nog weigert. Dus mensen, slachtoffers van misdrijven, die smartengeld hebben toegewezen gekregen door de rechter. En uiteindelijk niet gekregen hebben. Zouden die ons willen bellen? Telefoonnummer is 063 21 21 33 063 21 21. Oh nee, weet je. Ja, en jij hebt alleen niet van u bestaan. Het kunnen er twee zijn, hè? De originele of die van René Groot. Hoe valt je? Zal ik echt nou? Ja, Die gids. ja. Doe de groetjes aan jou. Doei. Hoi. The whole business in the morning love, oh how I miss December. The French are opens up to kiss the soft air. I know you're getting ready for the office. I suppose he's still there with you. Sharing a morning sun. Winter in America is cold, and I just keep rolling down. I wish I could have known enough of love to leave love enough. I've learned something of love I wish I'd known before you left me. But it's funny how you don't know what you've got until it's gone. And I hope you're getting all the love you never wanted. But I wish I was there. To leave